Zit je een prachtig mooie auto, maar het is een machine. Hele mooie Renault machine. Jeetje. Ongelooflijk. Wat een ding, hè, joh. Oh. Hier gaat die. En dat klopt wel. Want ik ben namelijk in deze auto rijden. Ik ga een deal sluiten met ABD, zit ik helemaal op de zijkant. Die sponsort dus deze auto. Ik vind het echt een prachtig mooie auto. Elektrisch. Loopt als de brandwacht op. Hey. Maar dan ben ik wel heel benieuwd. Wat vinden orenmakers nou eigenlijk van zo'n auto? En dan benam echte autoleefhabbers. Geweldig, joh. Dikke Trans Am en een fotopitstop hier. Dus dan maak ik die een foto. Dat is vet. Een kwarte introductie. We ben je bij de meeting van de Frieske V8-rieders. En je bent alleen maar auto's met V8'en en voor het jaar 2000. Dus echt oude auto's met prudde cilinders. Is dit jouw auto of niet? Ja. Dat is mijn. Ja, ik zei er nog een keer hoe blazen. Nou ja, dus je het check op en dan maakt er even aan. Dan moet al een beetje skin voor de auto en voor het jou, hè? Ja, zo, dan moet ik geen check op auto lezen. Nee. Ik ga laatst een auto krijgen, die maak ik nog lenen. Dat is een elektrische auto's. Je bent een echte autoleefhaber. Wat vind je nou eigenlijk van elektrische auto's? Ak ik bak op jou. Dan vreeg je op Bomman eens. Ik zei van ik ga zelfs een elektrische auto die mij gebruiken van ABD Renault. Wat vind je van elektrische auto's? Ja, dit is de toekomst, zei ze, hè? Maar dit moet ik blijven. Maar gewoon uit het kopbestien blijven. Ja, vind ik wel. Dan zei op Bomman van ik maak niks van het elektrische spul. Zou je zelfs wel in hebben of niet? Nou ja, ja. Als het zoiets komt, waarom net? Maar de benzinemotor, dat blijft toch wel mooier. Ik had zo'n idee dat je een Chevrolet man bent. Nou, ik ga een Pontiac en een Chevrolet. Ja, ik heb twee, dus je kan kiezen. Wat zeg je, een Chevrolet of Chevrolet? Nou, Chevrolet. Dit ben je in Holland, hè? Of van Friesland, ja. Nee, ik zie in mijn Pontiac. Zo ja. Een jongetje 56. En maak je dan vrij, wat vind je eigenlijk van elektrische auto's? Nou, daar ben ik haast van de stad erin. Ja. Nou, dat is voor de mensen die het misschien een nieuwe generatie, maar net voor mij. Nee, dan mag je hier net komen. Hè? Nee, met elektrische auto's, de mensen, nee, dat leeft net. Dat ben al die green, jongen. Daar houden we te volle van hier in Nederland. Green? Ja, dat ben al die green mensen die zo'n ding gaan willen. Stel je mijn auto net? Sting ik mijn auto, Arbiuk. Ja. Waar zit die dan? Oh, die zit daar ergens tussen, daar. Bij die man staat daar eentje daar ergens. Je bent er in bij aan. Ja, één blokje om, hè? Is dit wat moois bij? Zeker, is altijd, hè? Ja. Ja, je bent echt een leefhaber. Hobby, ja. Want nog ga ik ook een elektrische auto kregen om in rond te rijden. Dus daar ik nog in rond. Ja. Wat vind je daar nog van zo'n auto's? Niks. Nee, het ook geen lawaai, niks. Ja, piep achteruit en het is net maar een tron. Nee. Stofzuigers. Wat zei ze jou? Stofzuigers. Stofzuigers? Ja, maar ongeveer hetzelfde geluid. Dus ik vind het zelf ook niks. Moet gewoon benzine in. En, Te weinig beleving? te weinig beleving. Motorgeluid, lawaai, stinkerij. Dat is allemaal mooi. Jo, ben je er een als bezoeker? Ja, wie ben je even bezoeker? Ja, de auto ik mij, maar zit erachter. Lekker V8? Ja, zeker. Wat vriend aan jou dan? Ik ga nou een Chevrolet K30 mee, een oude pick-up, V8 diesel. Wat vind je eigenlijk van elektrische auto's? Ik vind er helemaal niks aan. Elektrisch rijden doen we op de kermis, dat maar we net in de dag rijden waren. Ja, dat ken ik. Nee. Nee, dat zou je zelf nooit van? Nee. Zou ik echt net willen hebben. Van bedrijf als ik wil zijn, was ik een elektrische auto, maar is een mooie haren. Dat wil ik net in rijden. Ja, maar het komt steeds meer natuurlijk. En nu best natuurlijk net zo hard. Dus het is een grote kans natuurlijk als je daar wel met te krijgen hast natuurlijk dadelijk. Ja, nou daarom zo lang mogelijk uitstellen en dan wordt maar sportief worden, maar dan maar op een fiets. Nou, goeie. Hoe is het met jou, meneer? Goeie. Hoe is het met jou? Ja, best. Met jou? Ben je nog gesmoord dan? Of niet? Nee, dat net. Nee, Joerdijn net. Nee, Je hoort even net. nee, Joerdijn net. Het is een betier, hè, partij. Ja. Hij heeft ook zo'n V8 net. Ja, die zit thuis. Ik had heel blog uit de korte leen. Waarom? Zoersteken. En de onderdelen ben onderwijs. Vanuit Amerika. Jongen, vanuit Amerika maar komen? Ja. Nog ga ik een deal sluiten en dan rijd ik nog in een elektrische auto. Wat vind je van elektrische auto's? Dan kom ik wel naar de kermis. Verschrikkelijk. Nee, ik wil net elektrisch rijden. Nee, dat is niks. Ja, we zijn een mooie auto hier praten. Ja, wat voor auto is dit? Chevrolet, hè? Ja, een mooie Chevrolet hier. Wat voor een? Een K20. Maar we gaan wel een soort van, wat is dit? Een soort van digitaal dashboardje? Kilometervel, hè? Ja. Ja, waarom? Oh ja, maar ik miles, hè? Maar ik omraken niet, hè? Wil je mijlen ook? Oh ja, dat zie ik, ja.
Vraag je, want ik ga nooit in Wurgem. Ik krijg een elektrische auto krijgen. Wat viel je daar nou van? Ik vind het helemaal niks. Nee, dat mist dat loodmist ga ik al in al, hè. Dit lood al een prachtig mooi al. Ja, Dat kun je net zonder. nee toch? Oh wel. Vind ik net. Ja, ze zeggen dat het de toekomst is. Maar ja, nee. Het is mijn ding net. Ik vind het een beetje een gebrek aan emotie. Maar de auto dan emotie wijzen? Ja, vind ik wel. Maar ik wil zeggen, er zijn bepaalde merken, dat is les bij die release van Renault West. Ja. Ja, dat vind ik dan wel weer. Als je het aan het maten, maakt je er dan wel wat leuks van. En net zo'n saai hok. Ja, maar dat is wel zo. Er zijn heel veel van elektrische auto's. Dan steeds van, ja, hè, leuk. Maar ja, als je zo'n ding steens bij de dealer, dan krijg ik net zoiets van, oh, ik wil zo'n ding ha. Maar dan was ik wel een motorrijder, toch? Was meer de brullen, was meer de janken. Schatten ze op een motor vind ik ook. Dan gooi je net een elektrische motor kopen en dan gewoon straalgas geven, maar doe veel niks. Dan veel net een vibratie, doe juist niks. Het is... Hoe klinkt dat? Dat is wel naar een ring. Misschien een berichtje. Ik ben zo'n mega op een camera, mag ik zeggen. Maar, Ja, dat is een... die rijdt stationair. Maar goeie. Is dit jouw bus? Sorry, wat zei je jou? Ik kom van Duitsland. Je komt uit Duitsland? Ja, van Aurich, Norden, Emden. Ja, und wir sind veel op Oldtimer treffen. Amerikanische, weil wir jung sind von mehr amerikanische Autos. Und haben Sie auch einen V8 ins Auto, einen V8 Motor? Ja, met mijn jonge vrouw. Okay, oh. Ja, dat is een jonge vrije. Sind Sie auch Deutsch? Ik ben ook Duits, ja. Ik ben een jongen, een zoon. Wat? Ah, dat zo, ja. Nee, want ik vraag die Leute hier auch, weil sie natürlich echte Auto, ja, wie heißt das, Autogenießer sind. Ja, muss man, Liebhaber, ja. ja, Liebhaber, ja, genau. Und dann frage ich mich ab, weil ich habe mir selbst ein elektrisches Auto bekommen. Ja. Was finden Sie von einem elektrischen Auto? Scheiße. Nicht gut. Nicht gut. Das machen wir. Das ist Hund. Ja, das ist ein Hund, ja, das sehe ich, ja. Auch ein V8? Auch ein V8, ja. Ja, eigentlich ein 4. Die läuft auf 4 Poten. Mit Allrad. Was? Ja, genau, ja. Helemaal klaar, mevrouw. Dank u wel. Ja, je had echt even klaar ook wel. Nee. Dus ik woon mijn eigen normale kleren die ik dagelijks draag. Het is Oh, zo. niet verklaard ben, nee. Nee, nou ja, verklaard, maar in ieder geval de nette kleren hoor. Ik ga me even, ja. Dat is ineens een kleren, zoals ik zei. Nee. Het is mooi waar, dus ik is mooi even een lekker jurkje aandoen, toch? Ja. En je bent in deze auto hier aan? Nee. Ik sta thuis. We hebben 52 Chevy. 1952 Skyline Deluxe. Staat thuis, ja, zou mee kunnen, ja. Ja, we zijn in een Skyline, hoe heet dat zo? Skyline? Straks nog richting Groningen, dus dan moet ik je weer naar huis brengen en dan weer terug. Dus laat me even thuis staan, joh. Ze missen hem hier toch niet. Huh? En in welke auto ben je nou dan? Volvo V70. Volvo V70, ja. Maar die rijdt altijd, hè? Ja, zei het al, want ik vreet de meesting hier even, want ik ga nou direct een deeltje sluiten dat ik zelf in een elektrische auto rijd. Maar dus ik vreet de meesting even van, wat vind je nou van elektrische auto's? Nee, we doen niet in een plastic auto. En die van mij is ook een accu in, 12 volt, en dan staat hij niet. Dat is ook elektrisch. Ja, soort van, maar goed, en hij gaat er op benzine hoor, toch? Ja, maar dan maken wij de fossiele brandstof wel op, joh. Dan gaan jullie maar elektrisch rijden. Oh, zo, ja, is dat zo bij jou, ja? Ja, dat moet daarop. Nou had ik een heel mooi deal sluiten en dan kreeg ik een elektrische auto ter beschikking. Wat vind je daar nog van elektrische auto's? Dat vind ik helemaal niks. Nee. Dat is net om mij besteed. Nee? Wat vind je daar net doen dan? Ja, ik had er helemaal niks mee. Dat is gewoon... doe juist niks. Doe je stil bij de stoplicht en denk van, nou, zou er überhaupt nog wel onwijzen? Nee, ik heb er helemaal niks mee. Maar het zal wel de toekomst zijn, maar ik heb er niks mee. Het is net om je besteed. Was je jou er net in rijden? Nee, absoluut net. Nee. En deze heb ik speciaal meidje helemaal. Je hebt een speciaal meidje, hoe gaat het dan? Je bel je in op en zeg van, nou, ik was aan in haar. Nou ja, je pedalt de middel in Sneek. Hè. Daar is een heel prutter van die auto's wel te staan en die meisje gewoon zijn auto. En hij is een soort donorauto die nou ja, alle ingrediënten zijn een beetje had, die er ham had in de basis. Nou en dan is gewoon zijn auto meisje op die verzoek. Want als ik zei, wat je zei van, nou ik wil graag dit haar meidje let, nou dat is waarschijnlijk wel een mooi elektrische autoverkeer bekend. Ja, jawel. En ik wil meer zien, maar ja, dat hindert niks.
Je kan er zin rond meenemen, joh. Hè? En ik ken een ooit een lieke jongen met een trekhaak, dus daar kan ik niks achterom. Dus ten doos. Nou, best nou, dankjewel hè. Ja. Nou, de meningen zijn totaal net verdeeld. Ze zijn gewoon heel eenduidig. Net één wil je eigenlijk een elektrische auto gaan. Nou, jammer dan. Ik zit verder in mijn eigen auto. En dan... Tegen dank voor het zien. Tom kom heen. Moet meer zien abonneren dan op de Friese Vlogger. Geweldig.